Thema, het zevende pot. En het thema van onze beloning maakt een eeuwige onderscheid. En mir is het bijzonder wichtig dat je niet kunt verdammen veilen. Ik wil hij zal hoopning hebben. Als mens vindt immer dat we hoopning hebben in ons leven. En ik wil zeggen, mijn ganze grootste bezorgnis voor mezelf is, omdat ik gereden dat ik God was zo representeren als hij werkelijk is. Dat wanneer je mij hier redt, dat je hier God kent. Dat is mijn grootste bezorgnis dat ik heb. Dus wanneer ik een andere God geef, wat hij werkelijk is, dan doe ik niet graag. Ik zie een vertreden voor God, hier op aarde. En ik wil hem zo vertreden als hij werkelijk is. Dat je niet even zo denkt dat, oké, ik dacht, ik heb een andere God, of wat immer. Dat we dem God kan leren wie hij werkelijk is. En Jacobus 3 vers 1 zegt het, ziet niet alle leraar. Dus een leraar wordt een zwaardere gerecht bejenen als anderen. En dat wil ik veel meer aan denken, want in de reden dat, en dan wordt er ook veel gerecht worden. En dat we daar oprecht zijn met onszelf en met God, dat we daar fijn klaar aan representeren doen, dus wie hij werkelijk is. Zo in Lukas 12 hebben we een middenvaart van 42 wieder, door van dat God heeft, dat is van God, Jezus waar hij voor is, en heeft hij deze eerd die laten, als een verwalter, heeft hij die laten, hem hier schaffen op eerd, en dan zei hij wordt terugkomen, en dat zei ik dat hij wordt onze beloning geven ons wie geschaft heeft. Dan wil ik een vers, een klein eruit hebben, wat hij zegt in vers 42. Dan zegt hij, want wie weten wat we doen zullen, en wie dat niet doen, dan zegt hij, wat we zeer gestraft worden. Dat is degene van een loon. We kunnen ons loon ook verleren, wat we allemaal hard opgezameld. En zo, we hebben dan denken dat we, God is een zeer liebende God, hij is lief, maar hij is een rechter God. Hij heeft het eigenlijk ook ganz klaar behouden en opgeschreven. We hebben niks te denken dat, well, God is een liebende God, er wordt alles veertig, nou, hij heeft alles opgeschreven. En er wordt alles voor hem daar komen. En uiteindelijk, we hebben niet als met andere meten zeggen, wel, ik zie als goed als Jana is, of ik zie niet zo goed als Jana is, en Jana is er fijn, ik zie niet. Ik zie verantwoordelijk voor God alleen. We zijn niet verantwoordelijk als een familie, niet als een kerk. Ik zie persoonlijk voor God verantwoordelijk. Mijn woorden zijn persoonlijk opgeschreven worden bij die beker. Mijn, niet als familie. We hebben zo'n denken, we zijn alle persoonlijk verantwoordelijk. En dat zegt sogar in Jeremia 17 vers 10 zegt het, de Heer zegt onze harten. En hij zegt wat die drijf is, voor wat het is. Waarom ik wat doe, dat becheckt hij graag. Zie, twee mensen kunnen hetzelfde ding doen. Einer krijgt een beloning dafür, de andere krijgt niet een beloning dafür. Dat is dan waar we am hart, als wat het drijf am hart is. En dat zullen we zeggen, wanneer die afdelen is, dan doe je niet zo dat mensen alles zijn, we zijn haast in de beloning. We als mensen, we hebben voor ons is het zwaar dat te begrijpen dat mijn beloning im Himmel is mij weg als mensen, als de mensen mij loven doen. Zo de beloning im Himmel is mij weg als mensen, dat mensen mij loven. Als er alles zijn, schijnen mensen te loven doen. We gelijk geloofd te zijn, we willen ook weer zijn. Maar wij willen denken, de schatz im Himmel, wat we daar hebben, die worden een dag zeer die betaald worden. En dat zo lijkt dat we zo denken, wel, ik leef maar eenmaal, dat zal me schijn gaan. Dan wat ik wil doen wat ik wil. Maar het nächste wat een beetje wat kost voor wat ik doe, dat is dan. We hebben denken, dat wordt alle opgeschreven. En Lukas 12 vers 32 zegt het, dus dit, die kleine Heer, dat je ons voor hem Himmel een grote vrijheid, die dat Himmelrijk te geven. So we denken toch vaak zo dat God is al schwaar wordt allemaal doen voor ons. Maar we doen hem eren, wanneer we hem schaffen doen en hij ons het Himmelrijk kan geven. Dan doen we hem eren met dat.
Dat is niet een zware ding, dat is een leichte ding, dat is een schijne ding, wat je dat kan doen. En dus ik deed eerst een veel klas en klimaat van reden, waar een mama de tjinga en leert Jezus aan te nemen. Dan heeft ze voor de nächste 100 jaar een arbeid gedaan. We hebben niemand te denken dat mama deed niet veel, die deed zeer veel. Oder wanneer we als vader, we nemen tijd voor de tjinga. We vertalen met de tjinga. En we doen gemeenschap met de tjinga. Dat de tjinga een beetje later kunnen tegen het leven komen. Wanneer je troubles hebt, ze kunnen een beetje later naar hem gaan. En niet zo alleen alles tegen het leven. Dat we tjinga uitmaken, dat je even een aard op een lange tijd. Nou, ik denk, wat ik ook met je op de naam heb, is dit. Want je durch je leven yes. En je moet ze allemaal worden opofferen. Je moet ze allemaal worden aangeven. En de mensen kunnen niet verstaan. Je weet dat je hast dat daar gedaan, maar de mensen kunnen die niet verstaan. En dan is er nog afterreden over die. En dan is er nog domzaai aan hem. En zo weer denkt allemaal aan. God weet ganz krak wat de waarheid is. Hij heeft het opgeschreven. Hij weet krak wat de waarheid is. En dat hebben we als ganze Leute over zijn. Dat God weet. Mensen geloven ons vielleicht nicht. Das ist okay. Das ist okay. Want wie maar op bereik gesteld zijn met God, als je aan God bereik stonen, dat hebben we ganz Leute zijn dat God weet krak waar de staat. Wie als mensen, wie willen allemaal hier viste beloning hebben. Ik wil haar mensen zelfs met nu lopen. Ik wil dat loon nu hebben. We kunnen meestal aan het voorstellen dat in de hemel, dat zo'n luren waar staat. Maar ik weet ganz snel, een dag waar we zeer, zeer vrouw zijn, maar we dat loon worden zijn. En dat we onze levenstijd eeuwiglijk in onderscheid maken. Dus we hebben niet te zeggen, ik wil alle mijn eer nu hebben. Ik wil alles nu, wat me nu goed veilen. Manchmal maak ik een ding luren voor betaling voor Lothar. Ten bijspel. Als ik ben eerst bij vrede dan deed ik zitten denken. Ik wil mijn vrienden zeer weinig kussen voor me vrije. Dus nu met vrije dan wil ik haar kussen. Zo ik dit alles allemaal afschauen wat ons chaast daar. Zij wil nog maar mee kussen en ik zei, nou, we hebben meer luren. Wil een dag voor ons bevrijden, dat zal een grote dag zijn. Dat zal de grote zijn als jink. En zo hebben we een beetje denken aan onze hier bij eerd. Something waar we best toch laten. En Lothar die vrij geniet wat er komen wordt. En nou denk ik, we hebben niet te zeggen, allemaal aan mijn rechten. Als God zegt, die worden alle voor mijn recht zullen komen, ik word in rechten. We hebben hier met ons ambt, bloos moeten spreken de rechten te doen. En niet te leggen, maar alle mijn rechten zeggen, doe het zo doen, doe het zo doen. Dat is God zijn opgave. Wils God in yes, wanneer we een ware mensen zijn, we hebben yes aan ons en dat het yes te ons reden. Maar we dat verstandig hebben, dat we geloven hebben, dat God heeft alles in die dingen reden, te alle dingen zeggen en den helpt met verschillende dingen. Dit heb ik nog niet van je reden, ik wil nog niet van zeggen. We lezen van dat we kunnen ons loon verliezen. En de schatten wat we opgezameld hebben verliezen. Eindelijk erst, wanneer we dat rechte ding doen van een oorzaak. Met een rechte drijf, dan verliezen we dat. Of wanneer we doorgaan, ten bijvoorbeeld we hebben een belevenis met een broeder of met een nobar of wie immer. En de schön is dat niet krijg stemmen dat, de schön is ik niet met hem aan mij einig zie, dan word ik zeer verdrietig. En dan doe ik hem beschuldigen. En ik doe afreden over hem. Zie, dan verliezen we onze beloning. We willen niet onze beloning, maar ze alle waag hebben. We willen de opbouwen, zoals Jezus zegt. Een weg waar we onze beloning verliezen is wanneer we alles allemaal zeer gezaadelijk leven doen met ons geloven. Op Engels wil ik zeggen religious. Wanneer allemaal zeer ganz krijg, zo moet ik doen en zo moet ik niet doen en ik vergeet dat ik door een hart voor God leven. Mijn leven, het Jezus leven is een Jezus leven, het is niet een menselijk leven. Dit was mijn yes en God zijn yes, dat doe ik gemeenschap had tussen, en dat is ik God te je volle leven doen. Dit ligt in wat die laatste woorden, soms net. Nee, waar we ons loon verliezen kunnen, is wanneer
allemaal wel van mensen geloof zijn. Ik doe wat goed, omdat Jan aan mij zal zijn. Dat ga ik mijn loon. Of wanneer ik blust voor mezelf leven doe. Mij zal het schijn gaan. Ik wil doen wat ik wil, niet wat Jan wil. Dan doen we ons loon verliezen. En we willen niet zien we tegen leven gaan. En te laat en waar we hebben nog begonnen in het leven. Tweede Johannes 8, ik geloof dat weet ik gewoon vers door is, hij zegt, past op dat je de beloning niet verliezen worden. En dan zegt hij, ziet vleesig dat je je kroon houden wordt, dat je de beloning houden worden. Dat zegt zoveel, we kunnen die verliezen. En dan zegt hij, ziet zeer vlietig daarmee, dat je wordt je beloning houden. Voor eeuwigheid. En zo, ik heb veel versen al gelezen wat er zegt, we worden beloond worden door als we je doen hebben. Door als we je schaft hebben, waar we je schaft hebben. En dan in Römer 2 vers 8, daar zegt het, God wordt zijn oor uitgeten, over den, wat hij voor zichzelf geleefd heeft. Dat is een harde vers. Die wat de waarheid niet hebben wil aannemen. Zo van ik waarheid beurde zie. En Jezus heeft mij vergeeft. Jezus heeft mij aangenomen. Maar ik denk van dat weer blust voor mezelf leven doe. Dat zegt dat God veroordelen. Hij wil hebben wie zelf van leven het lijf. Wie zelf top schaffen. Dat wil dus zijn van doen. Overdag hast aangenomen in je schaaf. Dan jij die verzet hem schaffen. En du hast me versproken, du was hem betalen. Dat schafft gleich. Dan wil de boss dat terug komen voor aanschaffen. Dat krijgt van wat we hier reden. Wanneer wij boeren zijn, hij het aangenomen heeft, dan wil hij zelf voor hem schaffen. Niet voor zich gaan schaffen. Maar we dan van zelfs leven, we leven voor een vriend of wat immer, dan hebben we die ganze bezans aangenomen. Dat schaft je gleich. Dan vers 10 zegt dat we een heerlijkheid zijn, wat een eer zijn en een vrede zijn voor die wat er God te doen heeft. We hebben niet veel God te doen. We worden niet zelf God te doen, we worden beloond voor God te doen. We hebben dat niet vergeten. En dan zegt het, in Römer 14 vers 10 zegt het, denk aan. Dat die vers vangt aan met en zegt, dat je niet op zich verdomen. Dat je niet op zich verdomen. Dan zegt hij, wil dat aan dit denken, je worden alle vermijnrechter zo komen. Dat die niet in rechter worden. Dat je zo worden, wie hebben eerd wel alle rechten. Besonders als een prediker, als een leraar in de kerk, waar immer du bent. Dat je zo worden, wie wel allemaal alle rechten. En Jezus zegt, pas op dat je niet allemaal verdomen en rechten doen. Dus denk aan, zegt hij, die komen alle vermijnrechter stel. We hebben aan denken. En zegt, jeder knij wordt bij vermijnd. Jeder knij. Dat is geen wat groot blijven bij, wanneer je vermijnrechter stelt champ. Je wordt al onze knieën bij voor God. En dan zegt vers 14, vers 12 zegt het, je wordt alle rekenschap geven. Iedereen wordt rekenschap geven. En dan zegt het in vers 13, dan hier nu op niks te verdomen. Dus dat wordt voor mij, mijn rechter zal komen. So we kunnen, het is ganze loten zijn, we kunnen te denken dat, we kunnen bidden voor hem, dat God aan den schaffen heeft, en zo verder. We durven gewoon helemaal allem verdomen, allem rechten. Dus God zegt, denk aan, ik word het doen. En ik wil eens wel moeten spreken. Wij willen leven met een eeuwig zijn. Eeuwig denken. Wanneer ik hier wat doe, dan denk ik, wat wordt dat mij helpen of niet helpen in de eeuwigheid? Wat doe ik Jezus in je val daarmee of niet? Als het wat een beloning geeft of niet? Ik ga er zeer weinig van reden, maar dat verneemt zich ook zo dat die eierraden, wat niet geraad zijn, die worden ook verschillende straf krijgen. En dat zeg je, dat wordt beter zijn voor zo'n gemoeren als voor zo'n wat de Christus niet aannemen dan. Dat zijn beide verloren. We zeggen, dat wordt beter zijn voor zo'n gemoeren als zo'n wat de Jezus niet aannemen heeft. Dat is een zeer weggevaarlijk, niet? Dat er really zo'n groot onderscheid wil zijn als dat.
En dat wanneer we Jezus niet aannemen, dan dat we really niet dort wo we geboren zijn. Wanneer we ons zeggen feilen, en onze Lesung, dat houdt ons zeer veel. Wanneer we ons zeggen feilen, wanneer we weten dat we raad zijn, dan gaat het de woorden veel schijner. Wanneer deze woorden daar uit angst, wanneer ik weet niet raad zie, dan gaan onze woorden ook schijnen. En gerade wel we zullen ons grond zeggen, we zijn een arm kloor. We zijn een arm nangeboren. We hebben niet angst voor dat. En dat we niet ramgaan en ze denken, oké, wat mij goed doen en dan word ik zeggen, weet dat raad zijn. Dit heeft me niet geraden. Dit is niet waar ik voor beloond word later. Dus daar heb ik al gebracht. Wat we geloven, en dat entscheidt waar we in eeuwigheid worden zijn. Waar we leven, dat entscheidt waar we in eeuwigheid leven worden. Want ook beides de Himmel is. En zo, dit thema is een thema wat er vielleicht met vreemd als je was. Maar ik hoop dat je een motor spreken. En dat je moed voelt in je leven en ze denken, oké, wat ik doe maakt een onderscheid. Dat maakt een onderscheid. Dat is niet zo wat geen antwoord. Waar ik leef, waar ik me afvieren doe, mijn zijn, mijn drijf, dat het al een grote onderscheid maken. Zo wij ons handgeven Christus zien, Eva, dat we van leven doen, maar dan hebben we vrijdag en moedig deze ding doen. Niet bedreigd en men zwoord je mee. No, we zijn je raad, we zijn vrouw, dat is al vorig, we doen wel eens moedig, maar je gaat werken. So, dat word ik jullie met wensen, want je met mij toe kan actie krijgen over je zijn. Ik schaf ook met hetzelfde ding wat ik jullie leren doe. Ik zie ganz krijg zoals je zijn. Dat we alle op kunnen, een dag in de hemel zijn, een dag waar we alle bechecken wat voor de kroon hast du gekregen, wat voor de loon hast du gekregen, nu word je met die met vrij. Dat wordt een zeer schöne tijd zijn. En zo wij we eeuwiglijk denken. Niet te denken, ik mag krijg nu een schöne tijd hebben. Nee, ik wil eeuwiglijk een zeer fijne tijd hebben. En ik wil. Dank voor me aanhoren. En ik meen je beden dat je wordt een moedig weer schaffen. En dan een zeer veel schaatsen op zo'n hemel. Ik hoop je krijgt een zeer grote loon. Dank schön.